Tolenaren willen niet langzamer rijden op de Philipsdam. Het is maandag 28 december. Dit is Zeeland Nu. Snelheid niet verlagen kost miljoenen. Drukte bij de voedselbanken dankzij donaties. En de 3 zoenen gaan we dit jaar niet missen. Goedenavond. Tolenaren zijn niet blij met de plannen om de maximumsnelheid op de Philipsdam te verlagen van 100 naar 80 km per uur. De provincie wil de snelheid verlagen om de veiligheid van de weg te verbeteren. Maar volgens Tolenaren is de snelheidsverlaging helemaal niet nodig. CDA-statenlid Anton Geluk woont zelf op Tolen en vindt 80 kilometer op de Philipsdam veel te langzaam. Maar maakt dat nu zoveel uit op een weg van ruim 6 kilometer? We namen de proef op de som. We gaan nu de stopwatch indrukken. 100 km per uur. En dan is het 6 minuten en 1 seconde. Op naar de 80 kilometer. Ik start hem nu. Het voelt toch wel dat we wel een beetje relaxter rijden. Ja, dat klopt. Naar mijn gevoel zelfs een beetje te relaxed. Omdat de weg toch gewoon uitnodigt om harder te rijden. En het kan hier ook gewoon. 7 minuten en 6 seconden. Met andere woorden, het scheelt dus 1 minuut en 5 seconden. 5 dagen per week, dan is het alweer ruim 10 minuten. En kijk je dan op een heel jaar, ja, dan praat je alweer al over ettelijke uren. Maar hebben de Tolenaren zoveel haast dan? Sommigen wel. De kwestie zit het CDA zo hoog dat ze samen met de VVD een motie indienden. Tot tevredenheid van een hoop boze Tolenaren. Wij zijn natuurlijk op Tolen, zijn we ook gewoon veelal aangewezen op vervoer met de auto. Ja, dan maakt het gewoon toch uit of je dan 80 mag rijden of 100. Ons zijn ook verder geen ongevallen bekend die echt te maken hebben met hoe deze weg ingericht is. Wij zijn ook van mening dat het richting de Toolse burger en ook richting de mensen van Schouwen-Duiveland niet uit te leggen valt dat je zoiets terugbrengt naar 80 km per uur. En aangeschoven is staatslid Ralf van Hertem van de PvdA. U bent voorstander van die snelheidsverlaging. Maar als ik dat zo net zo hoor van uw collega-statenlid, is die snelheidsverlaging eigenlijk helemaal niet nodig. Nou, wij denken daar anders over. Wat ons betreft vindt die snelheidsverlaging zo snel mogelijk plaats. En er zijn een aantal redenen voor. Denk daar bijvoorbeeld aan het milieu. Je zorgt ervoor dat de stikstootuitstoot omlaag gaat. Verkeersveiligheid is een belangrijk thema. Hoe langzamer mensen rijden, hoe meer de verkeersveiligheid toeneemt. En ook belangrijk is dat je kijkt naar de tijd. Er wordt hier gezegd van winnen zoveel tijd. Nee, op het moment dat je 5 minuten eerder van huis weggaat, dan ben je 4 minuten eerder op je bestemming. Ja, dus een kwestie van beter plannen. Maar waarom is het nodig om die weg aan te passen? Waarom kan die niet blijven zoals die nu is? Het heeft te maken met wettelijke voorschriften. De landelijke regering zegt dat de weg moet worden aangepast als die 100 km per uur moet blijven. En die aanpassingen die kosten juist 10 miljoen euro. En dat vinden wij veel te veel geld. Dus u bespaart eigenlijk geld met deze beslissing die genomen is? Ja, klopt. Ja, want die beslissing is eigenlijk al genomen door gedeputeerde staten. Maar toch gaan jullie het er nog een keer over hebben in de staten. Waarom is dat eigenlijk? Ja, op 13 november hebben we de begroting vastgesteld. En in die begroting is dit plan opgenomen. Dus eigenlijk is de beslissing al gevallen. Alleen werd ook een motie aangenomen om het nog een keertje te gaan bespreken. En wat ons betreft, we kunnen het gaan bespreken. Alleen wij veranderen niet van mening. Wij vinden dat die weg moet worden aangepast, de snelheid daarvan. Omdat het goed is voor het milieu en voor de verkeersveiligheid. En ook voor de kosten die wij als gemeenschap kunnen besparen. Want de 10 miljoen euro extra uitgeven, dat is wat ons betreft niet nodig. Dus dat extra debat is eigenlijk meer een formaliteit voor u? Ja, inderdaad. Oké. Ralf van Hertem van de PvdA, dank u wel. Graag gedaan. In de Zeeuwse ziekenhuizen lagen vanmorgen 37 coronapatiënten, waarvan 9 op de IC. Dat is een lichte daling in vergelijking met vorige week, toen er nog 39 patiënten in de ziekenhuizen lagen. 10 coronapatiënten zijn overgenomen van ziekenhuizen buiten Zeeland. En dat is een verdubbeling ten opzichte van vorige week. En tot vanmorgen zijn er 109 nieuwe besmettingen bijgekomen. Het laagste aantal in 2 weken tijd. De meeste besmettingen kwamen uit Middelburg. Daar werden 24 inwoners positief getest. Storm Bella heeft relatief weinig schade aangericht. Bij verzekeraar ZLM zijn tot nu toe 175 vooral kleine schades gemeld. De verzekeraar verwacht dat dit aantal nog wel iets zal oplopen.
En in Westkapelle zorgde Bella voor een verlaten witte kerst, maar dan met zand. Door gebrek aan begroeiing op de dijk had het zand vrij spel en kregen een aantal straten de uitstraling van een winterse dag. Leuk om te zien, maar deze bewoners vlak achter de dijk vonden het minder leuk. Zij waren vooral de hele dag bezig met het weghalen van de zogenoemde nepsneeuw. Het liep vandaag storm bij de voedselbanken. Niet met mensen die een pakket kwamen halen, maar die juist spullen kwamen brengen. Dozen met chocolade, kerstmannetjes. Maar ook de kerststollen hebben we gekregen van verschillende winkels. Vanwege de verplichte sluiting van veel winkels bleven de meeste kerstlekkernijen onverkocht over. Normaal gaat het altijd terug bij ons, zeg maar, naar Centraal. Of we kopen het soms helemaal uit. Maar nu door de omstandigheden met de COVID en de sluiting van de winkels was het niet mogelijk. En doet het dan niet een klein beetje pijn om al die handel gratis weg te geven? Nee hoor, dat is echt graag gedaan, zeg maar. Stilte bij de Zeeuwse vuurwerkverkopers. Normaal gezien zou de vuurwerkverkoop vandaag starten. Maar door het vuurwerkverbod bleven de rijen voor de deur uit en zitten de handelaren met de voorraad in hun maag. Zoals hier in Schravenpolder, bij het vuurwerkpaleis van Peter Traas. Andere jaren verkocht hij voor ruim 1 ton aan vuurwerk. Nu blijft hij zitten met volle opslagbunkers. We zitten eigenlijk ook gewoon vast aan het pand nu. Dus we kunnen ook de huur niet opzeggen. We kunnen nergens met het vuurwerk naartoe. Dus als de regering ons lekker aan het lijntje houdt, dan moeten we kijken volgend jaar hoe dat weer moet. Maar Traas heeft er weinig vertrouwen in dat hij zijn vuurwerk volgend jaar wel mag verkopen. Hij wil dan ook het liefst van zijn enorme voorraad af en denkt er zelfs over na om het gratis weg te geven. Misschien moet ik dan de deuren maar gewoon openzetten op oudejaar en wat er gebeurt, gebeurt er. Dan kan ik in ieder geval stoppen. En nu kan ik niet stoppen, dus ze geven me ook geen enkele keuze of geen enkel vooruitzicht. De compensatieregeling die er is levert hem €3500 op. Een schijntje volgens Traas, aangezien hij dit jaar al zeker €50.000 verlies draait met zijn handel. Ja, en vuurwerk is niet het enige wat we moeten missen dit jaar. Want er is ook een streep gezet door eindejaarsfeesten en het ontvangen van bezoek. Maar hoe erg is dit eigenlijk? We vroegen de Zeeuwen hoe ze nu oud en nieuw gaan vieren. En wat blijkt? Het zijn niet de feesten of het vuurwerk, maar het gebrek aan bezoek wat we gaan missen. Hebben we net een kale kerst achter de rug en we hikken alweer tegen een saaie jaarwisseling aan. Nou, wat gaan de Zeeuwen het meeste missen met alle coronabeperkingen? Op nummer 5, dat ik bijna niemand meer mag zoenen. Iets meer stemmen dat ik geen feesten meer mag bezoeken of zelf mag geven. Een aantal mensen heeft ingevuld dat ze hoe dan ook van plan zijn om een leuk feestje te bouwen tijdens de oud en nieuw. Of het nou mag of niet. Op plaats 3, dat ze geen vuurwerk meer mogen afsteken. Eerst hadden we echt alles gepland en zo. Heel veel familie en zo. En dan hadden we al vuurwerk soort van gereserveerd. Alleen dat kon toen niet meer doorgaan. Dus ja, dat is wel jammer. En er zijn mensen die hebben ingevuld dat ze toch vuurwerk gaan afsteken. Een beetje burgerlijke ongehoorzaamheid is ons niet vreemd. Maar nog meer mensen maken zich helemaal niet druk. Want die zeggen, het valt allemaal wel mee. Ik heb toch een gezellig samen zijn als alle andere jaren. Dan gaan we het nu een beetje spreiden over een aantal dagen. En dat vinden wij op zich geen probleem. En op nummer 1, allerergste vinden we dat we geen bezoek mogen ontvangen of naar familie toe kunnen. Dan moet je toch een keuze maken van wie wel en wie niet. En dat is wel heel vervelend. We hebben normaal altijd de zondag na nieuwjaar altijd een familiebijeenkomst. Maar ja, dat gaat dit jaar ook niet door. Dus dat hebben we gewoon afgeblazen. Ik denk gewoon met familie zijn en met vrienden, dat vind ik wel het gezelligste. En ik vind het wel jammer dat dat mist eigenlijk. Het contact met familie. Dat is wat ik het meeste ga missen. Met het familie vieren en gewoon met vriendinnen en het vuurwerk. Nieuwjaarsdag. Wel even anders, want dan ga je niet langs je familie en ze komen niet. Dus dat is het enige wat ik dan wel mis. Maar wat gaan we dan wel doen op oudejaarsavond? Op onze site staat een complete uitslag van de enquête. Maar eigenlijk komt het hierop neer. We gaan bijna niet zoenen. We gaan wel oliebollen eten. We gaan een fles champagne opentrekken en misschien wel 2. We gaan naar Joep van het Hek kijken en daarna gaan we vroeg naar bed. Niet heel erg spannend, maar we maken er het beste van, want zo zijn we dan ook alweer. Fijne jaarwisseling. Het begon grijs en van de storm gisteren was vrijwel niks meer te merken. Hier en daar klaarde het ook nog op, maar het bleef overwegend wel bewolkt.
Vanavond en vannacht daalt de temperatuur tot rond het vriespunt. Morgen verloopt wederom grotendeels bewolkt, met aan zee ook enkele buien. En dat blijft de rest van de week zo, met aan het einde van de week kouder weer. En deze hele week kunt u kijken naar documentaires met vandaag #7. De Zeeuwse kunstenaar Rem van den Bos onderzocht wat wij kunnen leren van Indianen. It depends on how they raise them. How you, when they're little, what you teach them. And you teach them right from the get-go, you know, about the earth, about stories, about the moon, about the sun. You tell them stories so that they make that connection. En de documentaire is vanavond nog om 20:30 en om 10 uur te zien. En tot zover voor nu. Nog een fijne avond en tot morgen.